De kracht van Leren Jongleren. Innovaties benutten en balans bewaren. 4 en 5 maart in Kapellerput Heeze. 4 maart conferentiedag, 5 maart vakinhoudelijke dag. Keynote Speakers. Saskia Schepers over neurodiversiteit en radiomaker Kracht Van Leren en Stichting Dementie, vriendelijk. Het programma is boordevol met interessante workshops. Kijk op de website voor het complete overzicht en meld je aan. Ontmoet collega's uit het werkveld en raak, geïnspireerd. Aanmelden? Wees er snel bij, want vol is vol. Scan de QR-code vandaag nog of ga naar deze website. De kracht van Leren Jongleren. Innovaties benutten en balans bewaren. 4 en 5 maart in Kapellerput Heeze.